direction and the mirror's reflection. I'm a dancing with myself when there's no one else inside. In the crowd and lonely night. Well, I wait so long for my love vibration and I'm dancing with myself. Nou, wij hebben een kast en een tafel gevonden. Oh, nou wij zijn het ook met de bouwen met 3 PVC. When there's nothing to lose and there's nothing to prove, I'm dancing with myself. Die kast doet het niet. Wat zegt hij? Even kijken wat er gebeurt. Het is gemaakt. Chill. Ik heb afgekomen, hè? Nou, maar niet zeuren. Ik weet het nu. Ed, het staat op beeld. Je bent busted. Hebben jullie Ja, hoor. Dat kan ik met je doen. Lekker hoor. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Zorgen gekweld en zij aan zijn man, wat zijn man. Je papa is je vader niet, maar papa don't know. Watch, verdriet in onze familie. You know that We moeten niet eens even kijken hoe vol die is. Dan moeten er sowieso 4 in. Sowieso. Emmers zijn om de bar te koelen en ze staan al uren in de zon. Maar was het al bij de Deno in de koeling gezet? Of niet? Came up, we caught a train to Santiago. I hear the students stressing the microphone and book drop. This one too late. On the river, the money is gathered and their flags are back. They have already made their decision. They are running away now. That's a fact. They are running from corruption. Waarom is je sleutels gevonden? Dat weet ik niet. En weet je wat nog het ergste is? We hebben vorig jaar 5,5 vat leeg gedronken. Dus ik denk, ja 6, nou prima, 6 doen we dit jaar weer. Dus ik bestel weer meer. Op. Het was niet leuk. Het was absoluut niet leuk. Het was echt gewoon, dat zie je ook wel, die tappen zo, het is hartstikke leeg. De elleboog. Ja Hoor, wat ben je deze keer van plan? Dat klinkt vrij ernstig. Dat zegt toch meer over... Stif.